2 afleverings, 4 festivals, 4 kandidaten in een estafette van feest. Is een oorfestival als die eigen echt niet on? Of is het eens hartstikke vet? Dit is Festivette. Joet binnen we op 2 uiteenrinnende festivals. Eerst zullen we met een echte metalhead naar het ziel- en soepfeest van Friesland, de Snitswieke. Kraag eens omheen. De Snitswieke wordt dit hier alweer voor de 80ste keer organiseren. In de eerste week van augustus kist bij de Snitse Mar genieten van bootjes en bootjemeesken. En echt oeralwestkomst in Snits is het feest. Dit is Paulus en zijn but. Paulus komt al 15 jaar op de Snitswieke en hij is uw kids. Paulus had geen rem op zijn fiets en zij zit hij ek in het lippen. Snitswieke is gezellig iets, volle biertjes drinken, vreemd eten en raar wekker worden. En het zweken? De sfeer is gezellig iets, feest, drokte, gekke mensen, iedereen blij. Het is zeker een elitair kakfeest. En wat maak je nou echt net van op de Snitswieke? En nou dan is absoluut nuchter huis te gaan. En daar hebben we Melle, maar zijn lange hier. Ja, Melle is een echte metalhead. Van keiharde gitaarmuziek je zien het sneller slaan. Eerste indruk, Melle? Hoe nota is het eigenlijk alle zeilkakkers. Het ziet er heel gezellig uit, maar de muziek zit er ook nog. En wat verwacht je over van Paulus? Je had waarschijnlijk zo'n treuken hier omheen de boom. En een felgekleurd shirtje en een kwart broekje, ik mijn felkleur. Kist er daar wat mee op zitten, denkst? Ik denk dat ik bij van mij zo'n type opzitten kan. Ik pas me heel makkelijk op. De heren beginnen haar dag op het starteiland bij de Snitse Mar. Melle. Paulus. Sneekweek. Ja. Heeft er zin in? Nou, het lijkt me wel gezellig. Wat denkst? Geen idee. Oké, ik laat je al je zien en is gewoon mooi. Top. Nou, de man binnen klaar voor. Let's go! Welkom op Starteiland. Je bent al wedstrijden en je bent volle feesten. Dus ik ga even zien wat je hier kan doen. En ik heb wat toast. Ik weet het toch wat daar zit. Ja, ik mocht ik wel in je werk. Even weer even een biertje Ik heen. denk dat dat wel ergens daar is, dan geven we die kant op. De man scoren alvast het eerste bierke van de dag. En ik kan niet al verklappen, dat zal net de laatste wezen. Ja, leuk en aardig, maar Melle past er eigenlijk net zo goed tussen. Hoe kunnen wij een sneekweker in het wild eigenlijk herkennen? Nou, zo ziet hij eruit ongeveer, denk ik. Wij waren de hele dag op het water, dus dan is een UV-top wel erg fijn met dit mooie weer. Het is voor de jongens. Dus om de jongens te stappen. Belangrijk is het polootje, Check, beetje strak, kwart broekje, check, de sneakers check, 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 check. en eventueel de mooie pet. Check. Melle, ziet er hartstikke leuk uit in klein, maar dan moeten we iets van doen. Ik wil even een Sneekweek proefmaatje. Oké. Ja? We gaan niet om het over hier. Maatje, doe maar een zeilkakker voor mij. Dobbe. Dit wordt het. De Sneekweek outfit. Doe wat om op. Ja. Ja. Oh, mijn riem. Morgen. Gewoon ontwaan. Ik ben hier erop. Precies. Ten zien, Ritske dicht, metamorfette. Melle slag het, jongen. Wist zeker dat het niet past? Dit past ie. Wist zeker dat het niet kent? Het stiet ie net. Ah, dus ja, dan ben we het ruïnes. Dan maak ik niks uit. Tada! Geweldig. Ik ben een zeilkakker. Echter dan echt, ja, Melle. Geweldig dit. Echt mooi. Super. Dit vind ik mooi. Ik heb het feest in. Ja, we kennen het feest in. Lekker, gozer. Ja, wat mij betreft, gewoon slaggen, hè, Melle. Kunnen mensen nou rieden waar de echte Snitswieker is? Dus even te kijken ook naar de Lacoste-polletje aan daar, wat flauw. Ja, misschien toch de witte. Dan kies ik toch voor Melle. Met de paarse. Ik zeg het ziet er gewoon beter uit. Ja, beter uiterlijk. Ja, en ik vind de kleurcombinatie vind ik gewoon beter dan dat. Melle. Ja. Ja.
staartje in plaats van het baard ging en dat meer zeilachtig is. Ja, zeker. Ja, dat is onze beslissing. Melle is de winnaar. Ja. Nou, dat is mooi sneu, Paulus. Als het te goed dient. Tijd om wat zweer te proeven bij de stijgers. Dit is gezellig. Maar weer misschien even bij zitten. Ja, top. Best, genau. Nou, kijk ook nog Hey. te kijken. Oh, dankjewel. Nou, Super. Op Jim kom je volle vaker, denk ik. Wij komen hier volop aan. Ja. Ieder jaar. Ah, ja. Ja. Nou, dus ik ben de enigste sneekbeekmaker. Ja. Toch geen pien, hè, Melle? Nee, het is wel gezellig. En alle mensen, bootjes, water, mooi waar. Wat was er meer? Gezellig, maar de tijd had vanzelfs geen skoft. Lekker mooi het pontje weer om en op naar de stad. Hoe word je nou een kakker? Hoe kan ik erbij horen? Dat word je niet, dat ben je. Het is zoals men zegt, geneeds bepaald. Melle, jij is de muziek al. Ja. Putkapel. Kent dat? Ja? Nee. Dan moeten we het daar. Oude vat, traditie, Sneekweek op ten top. Dan geven we nog naar daar. Wat best, nou. Kom, ja. Nou, zo verdomd alleen viel die toch net, Melle? Het is meer gezellig. We zijn correct bij het blaaskapel van het kapel West. En we zijn gezellig. Iedereen praat met iedereen en het is een feestje. Ja, Melle is geen rocker meer. Dit is gewoon echt een Sneekweek gangster. Dit is... Ik denk net dat Melle volgende week naar Into the Grave gaat. Als men vindt dat ik erbij pas, dan jij ik erbij. Ik jou me er wel bij, ik doe net zo moeilijk. Dan ben ik een snitser. Op de Marktstraat hebben we een opdracht voor de heren. Kom er maar in, Paulus. Oké. Opdracht. Nou, vertel. Oké, Melle. Zie je binnen 4 minuten de meeste snitswiekers maar een polo bij een oor. 1, 2. Wanneer keer de stiering? Nou. Die kant op. Meneer, wil je me helpen? Nee, dankjewel, nee, wat er is. Hoor ik aan. Hey, ik zoek mensen met een polo. Ik zoek mensen met een polo. Dus jij hebt een polo aan. Wil je even meelopen? En wat dan? 4 minuten lukt niet wel. Oké, best genau. Ik zoek mensen met polo. Zoveel mogelijk. Oké. Ik moet zoveel mogelijk mensen met een polo in dit vakje hier krijgen. Ja? Top. Ik wil hier 3 minuten blijven staan. Voor jou. Top. Bedankt. Zeker waar. Maar kom maar hier hoor. Deze ben ik niet gewoon. Nee, hoor op. Oké, we hebben de polo's. We hebben er nou 4, 5, 6. Wat is je tegenstander? 7. Zo'n. Ja, wil je mooi in met eventjes die kant op? Ik kom. Ja, top. Ja, ik zoek mensen met polo's. Dus bij het podium daar. We gaan weer terug. Ja, hij is een snitswieker, hè? Ik heb het treien. Winnaar! Hey. Hakkel Webon. Hey. Nou, dat liep het mij duidelijk. Melle is de winnaar. Goed doen, jongen. We scheuren wel een stuk, maar we hebben nog meer polo. Dat is wel zo. Ik ben gewoon helemaal omtoverd tot snit. Ja, dit is ongelooflijk. Nou, ik feliciteer je wel, hè? Dank je wel. Alweer, jeetje. Gefeliciteerd. Lokwenski, jongen, een flesje Berenburg voor die. Best genau, die smaakt hem wel. Ja, mooi. Dat vreeg het om een feestje. En feesten, dat kennen ze wel hier op de Snitswieken. Sa, even het VIP-dek op. Paulus, hoi. Bierke erbij. Oh, goed regelen, Paulus. Hey, en Paulus, is toch nog wat vrouwelijk talent spot? Ja, om me net zin. Ik heb er wel nog jongen. Leuke baarvrouw. Doe goed. Ja, en ik Melle had zijn eigen iepen. De panterfractie dan. De Ja, we hebben echt contact. De heren moeten maar even een douche weg.
doe ik wel een beetje los. Nelle vond dit voor mij vond hij dit wel leuk. Ik heb een zachte dansje. Ik viel me als Pieter Wilkens in een clip van het doelheer. Het werkt net echt. Ik ben natuurlijk DJ Dirty Barry, dus ik moet straks optreden. Dus, hoor eens even, Paulus. Dat bist vanzelfs net DJ Dirty Barry, hè? Al liek is er wel verdacht volop. Dirty mooi pret. Ja, dat vragen wel, man. Ik hou mijn ambitie in en straks ziet het helemaal los. Dus, Yeah, right, Paulus. Na je sanitaire stop zullen we terug naar de snitse merken. Nou, shit dan, hè? Goeioen. Goeiedag. We willen shitten. En waar gaat u op schieten? Op de foto. Foto. Ah. Ik zit er elke keer correct naast, nu zit er Sanne in de haar en nu komt het op een foto. Ja. Het is net zo moeilijk. Mooi shitten. Nou, deze moest je toch hebben voor mij. Domme, hou maar. Als cadeau. Oh, zo. Het bekje mooi daar. De botsauto's. Ja, het blauwe jonkjes. Mooi first. Netjes, netjes. Makje. Wat nou, joh? Mooi feestje. Niet snel. Het is een eind van de lange dag. Wat voelen de heren er eigenlijk van? Mooi fut. Mooi fut teken net. Geweldig. Zonder die wie ik je verdwaald. Precies, dat denk ik. Dat het starteiland, daar wie ik nooit kwam, want ik heb geen idee dat er een eiland wie. Ik heb wel mijn speeltje van die, dat is altijd leuk. Ja, doe als het vaal spelen met chatten, net toen als toen dat won. Ja, klopt. Ja. Dat wie ik leuk. Met trots op die. Nou, dank je. ik ben blij met die. Ik ben zuiver een beetje kritisch op jezelf dat ik me zo onpassen koel. Oh, dit zetje lekker. Misschien kerst er nog wat mooi. Als die oren hier de past, dus je ook die oren hier weg is niet herkennen. Ik ben die jongen in het zeilkakkersoutfit. Precies. Die ben je haast net. Nee. Hey, geweldig. Hoor hier. Onchen. Heerlijk, een happy end voor dit festival. Rap verder naar dat Orenfestival. Maar een echte sci-fi-fan zullen we naar het meest roege en hudde festival van Friesland, Into the Grave. Into the Grave viert dit hier zijn 5e jiddy. Maar om zo'n toezen metalheads trilt de Aldehou op zijn groenvesten. Eer pluggen in! Lekker als lassie. Ho maar, we gaan weer terug. Uw gastheer nou is zielkakker Melle. Maar in zijn het bleef er metalhead. Al 15 jaar is hij te vinden op metalfeesten in Binnen- en Boetenloon. Maar Melle, wat is er nou zo leuk aan die roege feesten? Een metalfestival had een bepaalde ambiance, een bepaalde sfeer. Je kunt er alleen nog heen gaan, maar de beste nooit alleen. En wat binnen de vooroordelen? Een heel soort mensen die denken van tevoren van nou metalheads die binnen alle van de duivel en ze waschen zich net wat er ingeprutst zijn. Maar ik ben zelf heel skin en ik haik niks met de duivel. En wat verwachten ze van Elisabeth? Heel eerlijk denk ik dat ik helemaal neer hoef te doen om het Hanna in te maken. Ik denk dat het alle vanzelf gaat. En daar is Elisabeth, een psychedelic chick in ieren en zinnen. Trendsfestivals als sci-fi binnen haar ding en daar komt ze dan ook al 20 jaar. Elisabeth, wat denkst van Into the Grave? Daar komt denk ik wel een prettige man uit het algemeen. Prettig zwarte kleren en van die opdrukken op t-shirt, prettig lang hier. En voor de rest, ja, ik heb geen idee. Ik let het op me aankomen eigenlijk. En wat is Melle nou voor type denkst? Ik had het idee dat het een hele leuke gast was. Ja, toch wel heel toegankelijk. Ja, dat verwacht ik wel. Ja, maar even de Hansie-skotje. Melle. Elisabeth, hoi Melle. Goeiedag. We zijn hier op de paard, we zijn naar een metalfestival. En elk metalfestival in Friesland begint soms een paar uren van tevoren en soms een paar dagen van tevoren jaren. Die Big Bad Wolf Records. Deze man die had alle mogelijke festivalkaarten in Friesland altijd een keer. Om hier een kaart te kopen is een stukje ervaring en dat jij bij een metalfestival. Ik ben benieuwd. Best genoeg. Ship maar wat op. Straks binnen er geen kaartjes meer. Dan maar jongen,
Hey Melle, jongen. Wie kan om kaarten van Into the Grave? Nou, die hakt nog. Hoi. Moest 2 stuks aan? Ja, Even Elisabeth. Hoi. 2 stuks, ja. Ik heb hem al eerst, jong. 3 euro alsjeblieft. Alsjeblieft. Voor nog wel, Joet. Dank je wel. Ik ben kleren om de ik had er zin in. Nou, wie ik? Ja. Net, hè? Best genoeg. Goed. Zoek je daar wel. Nou, tot straks dan. Hoi. Nou Melle, maar op de fiets ik het uitdenken, of nee? Dan maak ik achterop. Zijn een poging weg hier? Dwars dat wel onmellen bij een vrouw achter op de fiets. Zat er maar tussen. Zijn mijn mikken staan de kant nu. Oh, ik ben net aan de fiets het waard. Nee, dat is prachtig. And on this song, we want to see you guys party. Nasje, proost hè? Proost. Lekker Melle! Tattoos, lang hier. Is dan een echte metalhead? Het is van allerlei soorten mensen wat er komt. Een beetje donker gekleed, over het algemeen. Over het algemeen lang haar, maar sommigen niet meer. En je ziet zelfs oudere vrouwtjes in hele nette kleding. Dus ik weet niet hoe een echte metal-fan eruit ziet. Ja, we zien er wel misschien raar uit, maar we zijn het niet. Ja, het is alleen de muziek. Een metalhead die herkent. Nou ja, die luistert naar metal, maar dat is juist op mijn afstandje juist net wat er op zijn neer op hem had. En die had qua kleding had hij vaak stevige schoenen. Check. En het liefst een zwart shirt met een opdrukker op. Lang hier, maar een keer kop, dat werkt ik. Check. Als ze festivalbandjes hebben, die moet ze zo lang mogelijk omhouden. Check, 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 check. En dan heb je een standaard metalhead. Check, check. Nou, maar we even houden in kleding. Wat is er maar in kleding? Het is mooi, het is geweldig, er is een mooi veranderd. Maar van Into the Grave, waar we die een beetje stoerder in de kleding hebben. Hier en daar een paar veiligheidspelden, een beetje meer zwart. Ja, ja. Dat, wie maakt het maar omklaaien? Of nou ja, doe maar eens die omklaaien, ik ben klaar. En hoe hast kleding ben je dus? Ik ga klaar van die, Bibi. We beginnen onderhoen. Ja, dat is. Stevige squat. Ik ben peers, maar dat ken in de metal. En als het goed is, is die maat. Nou, we zullen het zien. In ieder geval, peers is mijn favoriete kleur. Dat markeert meer dan. Dan hebben we daarna een broek. Het is een lange broek, het is mooi waar, dat is kandel. Maar hij is zwart. Maar ik kan natuurlijk net topless erom rennen. Dus wie hadden van die de keus? Een zwart shirtje, die heel iets is. Bliksem, nee, dat geeft me terug. Of een green shirtje, dan viel ze misschien toch nog wat meer thuis met vrolijke kleuren. Oké, ja, daar hoor ik. Maar veiligheidspelden. Ja. Nou ja, Ik zou zeggen, ik wil het wel proberen. succes. Nou, dankjewel Melle. Daar, Mikey? Daar maar eens 10. Ten Ritske dicht. Metamorfette. Lukt het wordt het lijkt wel of eens een driedelig pak zo lang als het wordt. Jongen, er was niet weten hoe heet het in deze tent is. Ja, maar dan mag je gewoon sneller omklaaien. En die broek die... Dan best er kwaad erin. Die broek is veel te lang. Ik zet die eruit letten. Tada! Tada! En dan wat vind je ervan? Ken je er maar terug? Bruut. Bruut, hè? Bruut. Het is wel spitten, inderdaad. Ja, dat heb ik wel jou. Klaar? Kunnen we er zo bij in? Die keer zijn we fort. Mooi. Is de echte metalhead te herkennen? Ik denk dat Melle de meest metalhead is, want ik zie al die festivalbandjes. Ik denk ook dat Melle het meest metal is. Ook door alle patches die hij heeft. En hij heeft natuurlijk ook echt het haar ervoor. Ik zou eerst op het eerste gezicht denken dat Mello de beste metalhead was. Maar zij ziet er zeg maar wat refiner uit, zeg maar wat iets ouder. Volgens mij heeft ze er heel erg veel verstand van. Volgens mij is zij gewoon echt een metalhead.
Yes, dat. Ja. Maar horen we, ik ben het zuurtje en du bent de stoerste. Nou, dan ga ik toch nog wat doen. Heeg tijd voor een wedstrijd. We krijgen een opdracht. Is zo? Wat geven we dan, Melle? Ik zeg Sjen. Wie gaan een brief? Wie van jullie kan het beste grunten? Nou, denk ik net. Ik weet het net. Ik luister hier een heel soort naar. Ik had zelf nooit echt goed bezocht. Oh, kijk me een beetje uitluisteren wat de bedoeling is. Vanzelfs Elisabeth. Hier hebben we Pieter al. Hoi. Hoi, Melle. Ik ben Pieter. Elisabeth, hoi Pieter. Ik ben de frontman van Insurrection. Dat is de Friese band die jullie op de afterparty speelt. En ik zal je hem leren grunten. Aha. Nou ja, succes. Ja, dank u wel. In mijn ervaring blijkt dat grunten het best werkt als al die lucht uit die maag komt, zeg maar. Het is vooral de vorm van die moelen en die tong en de keel die de klank bepaalt. Er zijn verschillende soorten grunts natuurlijk. Als de lege guttural grunt en de hege slayer scream, zeg maar. De Nou, we hadden even oefend en we staan nu voor de finale. Daar is tot de professionele vakjury. Kist het nog één keer doen, Pieter? En nou de beurt om Melle. Woe! Stu. Super top. Saints? Ja, super mooi. Mooi. Geweldig. Bij mij kwam er goed min, maar wat denkt de jury? Best genoeg, ik had van de meester leren. Top, dank u wel. Nou ja. Nou ja, helaas. Het is spannend. Ja. Krijg als de vorige aflevering pakt Melle de winst. Lokwenski, jongen. Dan weet je hoe je jou straat. Lekker. Maar waar een slokje, hè? Nou, tost. Hey. Jo. Doe maar jongens spelen je nevens mij, dus als je dan maar de hele band. En nevens mij speelt Sepultura nou aan. En dat wil ik echt zien. Dus wie zou die wel weg? Yes. Kom maar. Ja. Hoi. Rock on! Sepultura is een van de gruttere acts op Into the Grave dit jaar. De band die het al decennia lang bij de top van de thrash metal. Is dit wat doensmuziek voor jou, Elisabeth? Je bent ook wel een meisje die gewoon op hun eigen manier zit te bangen of gagdog of weet ik het wat. Maar dat is net echt mijn ding, like het zou zeggen. Het swingt wel, dat absoluut. Hoe wie het voor jou, Melle? Ah, Sepultura echt fucking bruut. Echt schijnig dan in mijn roots, bloody roots. Ja, dat is geweldig. Maak het helemaal net volle uit hoe het eruit juist en waar is beest. Iedereen vermaakt het zich gewoon hartstikke goed. Nevens mij vond Elisabeth het ik hartstikke mooi. Daar zit Jip van binnen schooltijre metalhead in. Dat mist me net. De Joen rint toppen ein. Dus duo ziet het op een ijstijd een smoekplakje op om de dij nog eens even trot te nemen. Nou Elisabeth, Into the Grave, in mijn beleving echt vet bruut, echt een magnifiek mooi feestje. Weet ik, absoluut. Ik ben blij dat het met mij woerst. Ik ga me heel bord van maken, ik ga mooi laken met die. We hebben het redden wel gewoon. Nou, en de muziek? Ja, ik vond het te gek. Ik vond vooral Sepultura te gek. Er is nooit geen leer op zo'n feestje. Nee. Iedereen is er mijn ander, hoe oud of hoe jong of hoe keel of hoe lang hier als het best. En ik moet zeggen, ik ken er nou wel een keer heen. Ik zie die horen je weg. Dobbe, praten we aan. Proost. Proost. Tjoch! Volgende keer binnen we op Imaginarium en Sci-Fi. Ik zie ze klein uit. Ik ben graag. Ik zal nog eventjes mijn grunten oefenen op een fiets. Hoi! Ik zit nog een krap, man.
spultje op die zadel.